Friesland had zo'n duurt zijn eigen variant van Asterix en Obelix, Oebele en Abele. Het stripboek, uitjoen troch de Afoek, is in het Friesk en gaat door de strijd tussen de Friezen en de Hollanders. Bekende Frieske sporten, als vierliepen en keertsen, spelen daarin een wichtige rol. In ieder van de gevechten werd de keertstechniek gebruikt om de Hollanders te verslaan. En vaarhouden van onder oren Chris Wassenaar en Hartse Skul, die slaan allemachtigste hudde boppenslagen op een holle van de Hollanders, zeg maar. Dus daar maar skeken de Hollanders uit. Er wordt over het generaal heel iets minder lezen, ik in het Friesk. Oebele en Abele matten de jongeren weer enthousiast maatje. Het is een stripboek uiteraard en ja, ik denk wel dat dat een van de beste manieren is om de jeugd aan het lezen te krijgen. Werd ik een soort werken met plaatsjes vanzelf, er zit ook humor in, dus ik denk wel dat het onslaan zal. Mogelijk komen er nog meer delen van Oebele en Abele. In elk geval zullen de gebroeders van de Meul er wies maar wezen. Mooi, ja, mooi stuk, mooi verhaal zit erin. Ja. En Dol? Ja, het is wel leuk dat het Fries is, want dan ben net heel volle Fries boeken, maar ja, Fries is ook wel leuk om te lezen.